Volgens mij zie ik al opening. Echt? Ja man! Yes! Ik zie helemaal, hij is helemaal open hier namelijk. Nee, echt? Bunker gevonden. Die al jaren dicht zit. Die is echt nog nooit meer open geweest. Dus deze is wel heel spannend. Er hebben ook 2 gasten met ons mee. Of willen die wel op camera? Ja, tuurlijk, zonder wel op camera. En meneer Rico. We gaan hem openmaken. Ja, spannend. Kijk, we moeten de prikstok openmaken, weet je dat? Kijk, we hebben een prikstok. Kijk, hier is in ieder geval weg. We gaan hem precies doen. Hier open. Ja, erin. We gaan nu de hier is de ingang proberen randje. te lokaliseren. Dus vanaf hier gaan we dat doen. Daar zit het randje. Met de prikstok voel je waar het het was ook een regenwaterafvoerrandje boven de deur. Deze hebben een jaartalrandje. Oh. Er staat meestal een jaartalletje Ook op. nu. Ja? Kijk, er zit een jaartal boven de deur. En als je die op het randje zoekt. Die hebben we zo gevonden. Mooi lampje trouwens. Kijk, hier is die weg. Stel dat dat nou een meter is naar die deur. Stel, hè? Plus minus. Dan moeten we dus ongeveer hier gaan gaan. Als de... Het graaft op zich wel. Oh ja, nee, lekker aan zien. Dat zie je ook niet vaak, dat Jim zijn arm uit zijn mouw of... Zijn mouw uit zijn armen Ja. steekt. Wel spannend eigenlijk. Ja, super vet man. Misschien ligt er wel spul allemaal nog in, jongen. Ja, om Dus, wij hebben geschept. Kijk, we zijn al een stukje dieper gegaan en Jim zit nu met de prikstok erin en we gaan onder binnen in de... Zie je? Ik vervang de batterij. Hoe vet is dit, hè, Pik? Ja, super dik man. Dan gaan we nu al een Je beetje... kan dan, moet je even voelen. Ik voel al. Ja, die gaat zo 100% gaan. Volgens mij is hij niet per se helemaal vol. Kijk, hier. En daar gaat hij er net Ja. onderdoor. Er zit helemaal niks, het is al leeg binnen. Vermoedelijk, ja, normaal doen ze metselen, maar deze keer hebben ze volgens mij niet gemetseld. Misschien hebben ze deze gewoon dichtgeschoten. Ja, ik denk het wel, onder de wildeuzetje. Weet je, het zegt nooit zoveel bij bunkers. Bijvoorbeeld in Denemarken bunkers gehad, die zat gewoon betonplaatjes zo Ja. staan. Die zijn de Maar we mooiste. hadden ook gewoon, die waren gewoon dichtgestoven met zand. En de andere moet je weer open hakken. Ja, Ja. Jij hebt in Denemarken fucking veel gekke dingen gevonden. ja ik heb echt dik gescoord. Ja. Dit leg ik even hier, ja. 2 keer bunker vol. Ja? Nee. Met wat lag er allemaal in dan? Heel veel Geheime apparatuur, dingen. andere bedden, kasten, heel de mikmeuk. Weet je, tafels die helemaal verrot waren in elkaar gedonderd. Ja, Pamfletten aan de muur die gewoon nog al die jaren door de nattigheid eraan plakten, weet je wel. Ja. Gewoon van die vuren leusjes en zo, wat echt fucking vet, jongen. Wat denk je van deze? Ja, dit blijft Nederlands, dus het is altijd een risico, maar... Ja, Nederlanders ontmaag je nooit zoveel, dus dat scheelt. Deze is ontmaagd, hè? Een ontmaagdbunkertje. Zo heet de titel ook. Een bunkertje, ja. Een maagdelijk bunkertje. Kan nog wel, voor voorstelling erbij gooien. Ja, je vindt hier van alles natuurlijk. Ja, we hebben iets gevonden. Een hele oude antieke batterij. Wat staat erop? Het Is het een batterij? Is hij uit 55? 55, lot nummer 26. Ja. Hij doet het nog steeds. want hij Schermbatterij. Het is daar. Dit is bakkeliet volgens mij, toch? Nou, toch wel oud in ieder geval. Ja, wel gaaf. Misschien wel voor munitie hoor. Iets. Het is wel munitie gestempeld in ieder geval. 55 lot, ja. Wat is dat? Een ronde dekseltje. Oh. Doe eens kloppen. Oh, er zit wat in. Oh, een gaatje in. Is dat? Dat is een, nee, dat is een, nee, dat is dus een hulsbodem, man. Ja? Ja, het is Duits. Oh, ja. Of niet? Is het Duits? Lekker dan, er komen dus gewoon spulletjes Kijk, naar hier, boven. dit is gewoon, weet je, dit is de in. Doe een sticker Normaal dan. heb je zo de huls eroverheen. Dit is een slag. Wie tikt dat? Ook eens een De deksel nopje. van die koker. Ja. Ja, man. Of niet? Ja. Ook zwart bakkeliet. Ja, een Met bakkeling. een draaidingetje erop. En, Oh joh. nou, ik voel veel meer dingetjes. Dit voor me. wij wel. Hier, hoor. Oh, er ligt allemaal dingen man. Ja, hier. Zo. Maar toch is het leuk dat je ook als jaren 50. Ja, dat we vind je toch, vindt het ook maar eens terug? Je moet even kijken. Ja, Nog eentje, nog hoor. eentje. Echt? Ja. Oh, geinig toch? Dit is wel vet, man. Ik voel allemaal dingetjes liggen. Dit klemmetjes die omheen zijn, Hier, wat staat erop rijden? Er staat op die komen uit de gracht helemaal. container nummer 36. Kijk, je kan zien. Kijk, daar ligt wat ronds. Even meer vrijsteken. Dan gaan we even onderzoekje plegen wat nou is. Er komt echt heel veel uit het gat. Hier weer zo. Weer van die rare... Dat zijn dus ja, een soort afdichtingsrandjes. Ja, ik denk dat deze, ja. Oh, hier nog zo'n dop eronder. Kijk, weer een. Hoppa. Lekker dan. Oh, hup, laat maar. Het leek alleen maar zo.
Dit is het. Ja, wel een soort deksel van hier. Maar ja, kaars voorop man. Er komt er nou heel veel uit. Hier 1, 2. Hier 2 doppen. Hier Zou nog erin een hebben ding. gestaan rechtop zo. Ja. Net één die komt eruit. Die andere is een hele mooie bodem, helemaal groene verf nog. Hier, kijk, er zit er weer eentje in. Die komen eruit. Uit die deksels. Kijk, zoveel doen we echt van alles van. Kijk het wel. Ja, hier lijkt het alsof je... Makkelijker? Hij gaat eerst moeilijk. Ja, Kijk er nog zo. Kijk, hier is het leeg. Ja, ik denk dat hij zo afloopt vanaf de hoek naar beneden. Ja, naar beneden. nou misschien. Ja. En die helemaal mooi afgewerkt is en dat je die niet Moet je meer... nog eens een keer met de prekstok? Ja, het lijkt alsof ik er doorheen ben. Ja, maar ga naar Ja. beneden voor me. Ja, mooi. We moeten gewoon uit. Zand, dat is het. En hoe lager jij staat, hoe makkelijker je het eruit trekt. Volgens mij zie ik al opening. Echt? Ja man! Ik zie helemaal, hij is helemaal open hierna man. Nee, echt? Kom met de camera eens doen. Ik kijk al die bunker gewoon in, hij is gewoon heel hoor. Hier komt het ook. En geef... Hij staat er al. Oké. Ja, het is een klein stukje nog. Je kan er zo in maar. Kijk, ik ben nou in het gat. En als je hier ook kijkt, daar zie je de gang. Ja! Geef maar die telefoon dan. Dat laat ik wel even zien. Kijk, daar is de kamer. Ja. Oh joh, kijk op. Ja. Daar ga ik met mijn schep doorheen. En die is helemaal leeg. Dus je zou eigenlijk al misschien met de schep kunnen wegduwen of zo. Ja, weet je. dan heb je die steekschep er even. Dat is de hoek van die bunker denk ik. Daar. En Kijk. dan moet je alleen rechts een beetje wegtrappen. Kijk hier. Oh, hier is de hoek hier. Hier, zo, Ja, zie je net? zo is de bunker ongeveer. Oh, ik zit al helemaal naar die andere hoek te trappen. Dus je hebt een ingangetje, een klein kamertje en een super grote kamer. En die zit dan. Zie je net? Dat je die kamer in kan kijken. Ja, ik zie de hoek. Jim gaat er ook in. Ik ga achter hem aan, ik ga een kijkje nemen. En dan ga ik de camera aangeven. Kijk, hij gaat er zo achterover in. Met zand in mijn hoofd. Geeft niet. Kijk. Ja. Wat een smalle gang, jongens. Het is wel smal hoor, inderdaad, als je zo ziet als je kijkt, Jim. Hoppa. Oh joh. Oh, dat is wel dik hoor. Nou, valt wel mee hoor, Bruin. Ja. Moet je de grote camera niet gewoon even hebben? De grote camera gaat ook naar binnen. Moet je liggen? Moet even kijken hoe jij erin zit hoor. Ik zoek even de knopje. Zo. Oké, komt ie. Oké, we gaan dus zo. Van Nederland zo. En dan door het gat. Hop. Ik heb ook, ja. Kun je dit met de schep even iets groter maken voor dan? Ja hoor, je kijkt neem even die. Ja. Oh ja, dat is waar ook. Zo. Hier ook. Wacht even hoor. Moet je groot ook hebben? Nee hoor. Hier, Xander. Ja. Kan jij even mijn camera voorstellen? Oh. Wat? Hoor niet. Xander gaat nu de ingang van de bunker groter graven. Kijk, er ligt allemaal van alles hier op de grond. Allemaal accu's en dingen. En we gaan straks kijken wat er allemaal tussen ligt. Ja, het is even passen en meten, maar dan komen we er wel. In de geheime bunker. Jezus. Toch weer gelukt houden. Ja, mooi. Jongens, ze hebben hem echt goed laten klappen. Ja, ze hebben alleen maar granaten hier en het open gooien. Je handgrepen. Ja, kijk van kisten. Oh joh. Dus of houten kisten hebben gezeten. Of zijn stukken kist of iets? Wat is dan dat groene spul? Aluminium. Ja, dat is aluminiumoxide, giftige tyfus. Kijk, dat zwarte koord. Oh joh. Ja, wie weet wat die nog allemaal tussen ligt. Man. Het groene pijpje, ik ben nu wat nog hè. Dat is gewoon een patroon nog. Echt? Ja. Wat voor een? Een Duitser. Ja? Het is alleen een beetje aluminiumoxide alles. Oh, hier, vind ik meteen een kogel. Is dat Ja, 37 er. Oh, gaaf hè? 37 nog wat. Ligt gewoon bovenop. Ja, daarom. Ben er weer. Hey Brian. Ja, we moeten kijken wat er allemaal tussen ligt gewoon. We hadden ook een Duitse kogel gevonden. Potjes nog half ingegraven. Wauw. Er liggen even allemaal dingetjes tussen man. Moet even op adem komen. Nee, dat wit is aluminiumoxide. Daar moet je niet mee in je bakkers. Allemaal mortieren, dingen hebben ze hierin gegooid. Maar Zie je nou? je weet wat er allemaal tussen ligt. We hebben volle kisten hier ook. Er is een beetje zand opgekomen en dat was het.
Kijk, hier krijg je weer dekseltjes. Kijk. Container M67A. Zie je? Ja, gaaf man. Die zijn wel netjes. Ja, helemaal net. Kijk. Die oude kokers. Ja, super bruut hoor. We zijn erin geweest, Brian. Het is gelukt. Maar hoeveel ligt hier wel niet onder? Dat is nog helemaal vol met spullen. Ja, scharniers, Dit alles. voor een raar ding. Weet niet. Kijk nou. Laat zien. Mooi. Wel een keer gezien hoor. Kijk, dat is één grote direct. Maar die scharnieren wel mooi. De mooiste gezien scharnieren hoor. Ja, die zijn nog best netjes. En de rest is kaars verrold. Zeiknat. Ja. Maar ja, goed. Dat is wel echt vet. Ja, precies. Het is wel gelukt. Er ligt voor de rest niks bijzonders, hè? Nee. Zo. Ja, kom maar aan de rubber hoor. Kijk, kom gewoon grondwater tegen. Echt? Ja. Nee joh. Ja, maar. Zeikers nog. Bunkergraven. Kijk hoe snel Brian nu eruit is. Ja, Je moet even die camera aanpakken, Brian. Alexander moet het even vertellen eigenlijk. Kijk, hier zie je nog wel een beetje, maar... Want dat dus inhoudt toch? M87A nog wat? Ik weet het allemaal niet. We denken dat die spullen in de bunker in de fik zijn gestoken allemaal. Ja. Kijk, dit is bakkeliet, dat heb ik nergens last van natuurlijk. Het kogeltje is wel. De kogel is gewoon Duits. Ja, hier. Dit kogel. Nou, toch gewoon gevonden in de bunker. Yes! En hier al die hele stapel, jongen. Kijk wat we allemaal uit het gat. Ja, hier kan alles spullen. Maar als deze nou echt oorlog zijn... Nou, zo is het gewoonlijk. Gooit Jim het gat dicht, dat zie je wel. Ja. Ik hou het lampje vast. Ja, dit is wel gaaf. Hier is echt nog nooit iemand in geweest. Gaat hij wel maken. Vroeger natuurlijk. Ja. Graven, graven. Dit is andersom graven. Ja. Gelukkig duurt het niet zo lang. Hoe lang hebben we gegraven, denk je? 3 uurtjes of zo? Ja, makkelijk. Maar het is gelukt. En jullie hebben het ook gewoon live meegemaakt. Hè? Ja. Wij hebben voor graaf, jullie vanaf de bank kunnen het gewoon lekker meekijken. Vinden jullie het nou Ja. vet? Doen we het de volgende keer nog een keer. Ja, precies. We hebben er toch nog wel een paar. Bunkerpompen is ook vet. Maar bunkergraven net zo.